Wat doen van mij zo'n voetbalploeg kreeg Taurus op een rij. Zo'n kruidjes en een ware landen groen van Aspenau. De lichtjes die van op de schoenen foto op de schouw. Moet ik zeggen dat deze week heb ik een berichtje gekregen en dat was iemand die bedankte. Die zei, ik ben van eraf gerokt. Ik heb de bollekernmethode gebruikt. Je ziet het helpt eigenlijk. Hè? Moeten we ook bij te maken krijgen is eigenlijk agressie. Heel veel agressie natuurlijk, deze tijd. En toen moet ik nou ook weer voorstellen, dat is in een café. En we hebben een klant. Dat is dus een klant. En de serveus. En dan hebben we nog een klant. Ja. Hela, alles goed bij u? Ja, zo vrouwke, ja. Wat bezit je mij zo? Ik bezin nog niet. Het is wal. Maar dat is niet waar. Het is wal, je zet me gaan bezien. En als een eet is, moet ik niet tegen kan, dan is als ik zo bezien, ik had dit. Schijt om een rabbi uit. Of ik zal dat glazen een keer steken, maar dat je het niet geen hebt, ik had dit. Oké, ik heb ook bezin. Oh, zie je het zijn? Ik ga het wel gezien zien dat het zin wordt. Schijt er maar schoon bij uit, zit me goed, hè. Dan al goed gezien. Voor wat is je weg nou zo? Alsjeblieft. Voor wat is je weg nou zo? Dat beziet niet, hè? Het is niet waar. Ja. Was er ook nog aan Ja. bezien? Word je er nog aan bezien? Gedaan, hè, je. Ik heb het verwittigd, hè. Beziet ons zo niet. Ja, maar die vrucht erachter, hè, die katij was me gedaan. Wat bezit je nou? Ik bezin nog niet. Dus wel, je wordt nog met een gaar aan het zien. Was er nog aan bezien? Nou is genoeg, hè, je. Kom, gedaan. Koptaal, op tafel. Moet ik dan al de mensen zo bezien? Heb je daar van zijn leven gezien? Waarom zit je hier nou zo? Dat is wel niet aan het bezin, hè? Oh, je zet me Dat aan is niet bezien. waar. Je zet me aan bezien, gelijk als hij me aan bezien was. Ik kan niet, Schijt om niet maar aan bezin, hè? Schijt maar uit, je zet je nu ooit beter als eerdoos, hè. Voor wat is je weg nou? Ik bezien nog niet. Oh, het is wel. Maar het is niet waar. Het is wel dat mijn glas kapot is. Ja, zo moet je varen. Kijk, daar ben je te bezien, hè? Want je krijgt daar niks te doen, hè? Zeg maar. Wat krijg je? Dan wil je effect. Dan zit al met mijn ratloos aan huizelen. Mannen, luister dus. Die zitten al de hele tijd iedereen te bezien. Dat werkt op mijn zijde. Gooi hem de schroot op. Is die nou terug aan het zien? Ja. Maar nou is het genoeg geweest, hè, Jay. Kom, stap het af. Mensen gelijk Jay willen wij niet meer zien. Nee. Oké, ik word toch thuis gaan. Nou, want ze leven gezien. We zien niet zo Nee, ik bedoel niet. Ik keur ook uit dat, denk ik. Hi-ho, hi-ho, en we hebben het weer gedaan. Dan was het dan weer tot